Het is machtig mooi waar. Het zonnetje schijnt, dus tijd om er eens even bij de campers te zien. Mijn Friezen en net Friezen. Mooi fort, mijn Ben. Waar kom je bij? Uit de Lemmer. Nee, daar komt daar. Waarom? Ja, we zijn eerst naar huis geweest en dan komen we het steen en toen zijn we nog even naar Dokkum. Even aan het water, want Dokkum is een mooi plakje. De Lemmer is ook een heel mooi plakje. Wat maakt het Dokkum zo mooi? Nou, die binnenstad is wel leuk. En ja, vooral je van horen, dat wist wel, winkel je. En dat ken je. Maar dan ga je ook net mee. Ja, ik ging eerst 1 keer mee, maar dan net, de tweede keer net weer vanzelf. Want? Ik heb wel bekeken. Dan ben jullie zelf even aan het visje. Ja, dan ging ik liever even zitten visje. De camper brengt jullie hier, vermoed ik. Ja, Allereerst, waar komen jullie vandaan? Ja, in Wonniksveen in de buurt van Gouda. In de buurt van Gouda, naar Dokkum. Wat maakt Dokkum zo mooi? Dat weten we nog niet, dat gaan we nog ontdekken vanmiddag. Ja. Onze buurman heeft net verteld hoe mooi het hier is, dus we gaan het zien. Zijn jullie veel met de camper op pad? Heel Ja. weinig, ja, af en toe, een klein beetje. Toevallig deze vakantie met de camper, een beetje rondrijden, ook op zoek naar bootjes. En dat brengt ons hier in Friesland. En, zijn jullie al op andere plaatsen in Friesland geweest? Ja, we zijn begonnen in Woudsend, en toen zijn we naar Stavoren gegaan. Hinderlopen hebben we gezien, Harlingen. We zijn in Lemmer, we zijn met de veerboot naar Terschelling geweest, dagje fiets op Terschelling. Gisteravond Sneek gezien en nu vandaag Dokkum. Dus dan is de vakantie ook bijna om, denk ik. Nee, we zijn net begonnen. Dus, we zijn Ja. net begonnen. Dus, en het is hier mooi weer, dus we hoeven niet naar buitenland.